Man verstopt 130.000 gulden in de grond. Ja, dat is nogal een bedrag. Die meneer, die 32-jarige man, stond gisteren voor de rechter. Het gaat om een zaak van witwassen. Volgens de aanklacht had de verdachte op die dag een bedrag van bijna 20.000 euro, meer dan $10.000 en 71.000 gulden in zijn bezit. En dat was verstopt in een emmer onder de grond begraven. Volgens de man heeft het allemaal te maken met de verkoop van groente en fruit. Maar de geld kwam aan het licht nadat er een onderzoek was gestart naar wapens en drugs in het huis van de man. De man ontkent verder dat er iets oneerbaars is gebeurd. Hij zegt dat hij een plantage heeft waar paprika, papaya, bananen, pompoen en verschillende andere groenten en fruit verbouwt. Daarnaast leent hij geld uit, wisselt hij geld voor mensen die uit Nederland komen en heeft hij een illegale transportdienst. En ook spaarde hij geld dat hij met klusjes verdiende. Hij vertrouwt geen bank en toen de rechter vroeg waarom niet, zei hij dat geen enkele Chinees